town. Ho, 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 ho! Merry Christmas! Yo, guys, mijn naam, ik ben Remco en welkom bij de video van Eurosmeer 2. In de vorige aflevering hadden wij. Ja, eigenlijk is het een soort van special op tweede kerstdag. En ja, zeker zin in om deze video te maken. We gaan een hele lange video van maken. En ik dacht eigenlijk dat er sneeuw lag. Maar er ligt helemaal geen sneeuw op de wegen. Nou, in de vorige aflevering toen we. Nou, niet in de vorige aflevering van Eurosmeer 2, want dit is gewoon een special. Op de dinsdagmiddag om 5 uur op tweede kerstdag. Hopelijk hebben jullie allemaal een tweede kerstdag en een mooie tweede kerstdag. En ja. Dus even kijken waar ik precies heen moet, want ik moet deze weg volgen, ja. Oké, nou welkom. En ik heb er zin in, hopelijk jullie ook. En in de volgende aflevering, toen waren we daar, op die plek, en toen waren wij bij dat stukje. Toen waren we bij dat stukje en toen toen waren we bij het stukje, waar we net begonnen de video. En moest ik kijken, niet zo, weet je dat nog? Oh, shit. Was ook stom. En geniet. Hatsjoe! Hatsjoe! Nee, zo faal heb ik gewoon, hè. Oh shit, oh. Ik moet naar achteren. Achteren. Je mag hier. 50. Nou, ik rij 90. Wat de hele. Oh, wat? Oh. Sorry, ik rij een beetje gevaarlijk. Maar ja, ik heb geen bananen. Even deze weg uitrijden. Oh, shit. Oh. Serieus, vlog ik nou net? Ik vloog volgens mij het net. Geleerd? Wow. Oké, was heel erg random, maar. Dan gaan we naar de werkplaats. Riga. Riga. We gaan naar de werkplek. Riga. Nee, dan komen we weer aan en. Enter, ik wil net zeggen. En dan servants en dan Ripper. Ik heb de auto naar de klote gegaan. Nou, oké. Nou, let's go. Richting. Ik wist dat niet dat daar een muur zat. Richting. Daar ging ik weer naartoe. Ging richting. Op de A2. Richting Peskov. Als ik goed zeg, Luga. Naar zo Sint-Petersburg. Ja, Sint-Petersburg. Echt, klinkt ook Nederlands eigenlijk, hè? Beetje. Een beetje Nederlands. Nederlands. Oké. Okay. Zo. So, dan komen we weer op deze weg. Even de knipling uittrekken. Hoppa. Hoppa. Hey ja. Oh. Kijk waar ik naartoe moet. Gewoon deze weg gaan draaien. Okay. Oh ja, hier is het net ook gereden. Een paar minuten geleden. Ongeveer 3 minuten geleden. Rond. Ongeveer. Nou, rijden met die bak. Riede is er aan het vries. Voor mij tenminste. Ja. Zo. Oeh.
Zo. Nou. Merry Christmas allemaal. En wat gaan jullie vanavond doen? Of wat gaan jullie vanmiddag doen? Op tweede kerstdag. Nou, ik bowlen. Morgen trouwens weer gewoon Dronecraft. Dan weer geen vlogje, denk ik, op vrijdag. Oh. Hallo. Wat gebeurde daar? Zag je dat? Ik weet niet wat er gebeurde, maar er gebeurde iets heel raars. Maar donderdag Dronecraft weer gewoon. Vanavond de oude serie, de oude games terugkijken. Dat ik vroeger op mijn kanaal gespeeld heb. Zoals Stalin uit Rollercoaster Tycoon 3. Gaat weg trouwens, Rollercoaster Tycoon 3. Als mensen dat willen weten. Wat doe je nou weer? Hallo zeg. Oké. Nou, dat doen we weer op deze back. Mooi dit. Wauw. Oh. Oh shit. Oh, dat is een herring naar beneden. Zo. Zag je dat? Heel diep. Heel diep. Diep. Okay. Nou. Ik heb nog nooit in Rusland gereden trouwens, mensen. En dat wil ik ook niet nooit doen. Allemaal dennenbomen hier. Voor mij is het Finland. Finland, denk ik. Finland. Noorwegen is wel IKEA gemaakt. Maar daar hebben we het niet over. Dus Finland. Ja, Finland. Zit ik aan de bomen. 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 Of het is Rusland, want Rusland heb ik nog nooit gezien, die bomen. Dat is volgens mij ook van die dennenbomen. Het past wel een beetje bij kerst, hè. Kerst is in aan de gang en dan, ja. In Nederland vieren we trouwens 23 december op. Bijna in het begin vanavond. Rusland is groot. Voor mij, ja, dat is het grootste land van de wereld. Het grootste land, hè. Bizar. Frankrijk is ook nog best wel groot, Frankrijk. Alle Français. Talk broader. Ik kan totaal geen Frans. Ik kan alleen bonjour, that's it. Bonjour betekent goedendag. Ik denk dat heel veel mensen dat wel weten. Of Alava. Tot ziens, volgens mij. Trouwens mensen, wacht even. Welkom back. En we gaan door. Richting Sint-Petersburg. Ik moet even wat beter bij de microfoon zetten. En je ziet het. Een andere locatie heb ik nu. Omdat ik nu bij mijn ouders ben. En dan heb ik een andere locatie. Superleuk toch? Ja superleuk. Ja. Ja, is wel leuk. Een bushalte, zag je dat? Aan de zijkant van de weg. Hey, kijk, dat ding geeft ook licht. Grappig. Normaal is het nog zo vroeg licht als ik nu kijk naar die tijd. Kijk hoe laat het eerst op die tijd. 3:39. Vroeg. Dit is nog 451 kilometer. Nou, dat klinkt ver hoor. Dat is ook ver. Oeh, shit. Sorry. Ging net goed. Ook okay, even cracked. Cracked. Zo, over deze brug. Krijg keihard er langs. Volgens mij zijn we nu wel in Finland. Nu zijn we in Finland. Tenminste. Ik denk het wel. Laat ik een paar minuten ook geleden ook wel. Mensen denken zeker van wat doen die Nederlander die? Kijk aan mijn Nederlandse kenteken.
aan dinnen. Dinnen. Sorry, verveel me. Heb je dit in de gaten? Ja. Meestal ben ik altijd met een vriend bij mij. Vriend meestal aan het opnemen, maar deze keer niet. Mitchell, ja, die heeft gisteren de hele dag voor ons leuke video's gemaakt. Het zijn echt. We hadden niet echt alles echt voorbereid voor de video, voor alle video's. Want Mitchell moest nog eens een PlayStation halen bij zijn thuis. Nou, kan gebeuren. Een beetje jammer, maar ja, kan gebeuren toch. Maar ik denk het ook bijna leeg, merk ik. Oh nee, moeten we serieus weer controle? Controle? Ja, moet je uitvallen? Jezus. Uit! Oké, dank je. Deze moeten we pakken, dus. Pak! Enter. No. Controleren. Mijn auto. Oké, kunnen we bijna? Hallo? Is er iemand? Hallo? Grenscontrole. Oké. Hij vond mij ook bij Rijssel, bij als je Frankrijk binnenrijdt, dan heb je eerst een controle. Dat denk ik dan, hè. Jezus. Nou. Ik ga er wel van zitten. Hallo? We gaan aan het slapen of zo, het is 4 uur 's nachts. Jezus. Kom op zeg. Nou. Waarom loopt het niet eens goed? Alweer weg en dan ga ik weer naar voren. Dus heel dat even. Altijd tegen die op de rolling. Oké, staat. Dan zijn we zo terug. Oh, ja. Hehe. Nu gaat hij wel die slaapbom open. Slagbomen. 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 Oh shit. Fuck. Ja, eindelijk. Nou, we kunnen door het land. Maar ik heb wel 35 schade. Oh, wat moet ik heen? Oh, wacht. Moet ik deze kant op. Oh, kijk, zie je. Aha. Ja, ik rijd niet zo vaak in Rusland. Ik ben blij. Dat ik niet zo vaak in Rusland rijd. Rijdt ook weer. Daarom denk ik ook. Gas even.
Spacey of Basie. Puskovoen. Dus volgens mij is dat in Rusland. Hey, we kunnen doorrijden. Anders had ik gewoon doorgereden hoor. Geen probleem. Hoor je niks hoor. Kijk, ik zal ophouden. Moet er rijden hoor. Ja, las. Oh shit, we hebben wel te weg letten. Oh. Sorry, achter mij, sorry. Ik rij wel door. Hallo. Hallo Paul. Surrender ook, hallo Paul. Jezus. Ja, typisch Remco. I know. Nou, dan gaan we de auto weer repareren. Ja, dan moet je. Enter. Service. Repareren. Oké. Escape. Kijk, waar moet ik heen hoor? Niet weer tegen ding aan. Ik heb helemaal geen fuck. En dan moet ik in. Zo krap. Als ik zelf ga auto rijden, dan moet ik niet zo slingeren. Maar dit is wat anders, hè? Ik zou even kijken, hoor. Nou, die gaat uit. Ik kan mijn knibbelen niet uitsteken. Hij zit nog op de... Nou, let's go naar boven. Maar trouwens, over 4 minuutjes gaan we ongeveer tot. Ongeveer. Rond. ...331 kilometer. Oh. Ik rij hem al door de zijkant. Moet even stoppen. Remmen. Net geen schade. Net. Echt net geen schade. Oké. Bij de Lidl gekocht. Misschien is het ook wel Litouwen. Ik kan ook Litouwen. In de buurt bij Litouwen. Tenminste, denk ik. Nou, in de volgende aflevering gaan we de hele route echt maken. De hele route. Dus van... Nou, hier ongeveer, wanneer we de video afsluiten, tot Sint-Petersburg, om dat helemaal af te maken. En dan gaan we weer naar beneden in januari. We gaan iets hoger misschien, een dikke uit. Ik weet het nog niet, we zien het vanzelf wel. Nou mensen, bedankt voor het kijken naar deze video. Wat je een leuke video vond.
laat een duim achter. Laat een duim achter. Abonneer de kanaal beneden. En tot voor deze nieuwe video. Doeg. Hoi. Hoi. Fijne kerst. En tot vanavond om 8 uur bij Oude Games terugkijken van Game Drunk zelf. Nou, doei. Ja, oude games opzoeken die ik vroeger had gespeeld op mijn kanaal. Doeg.